Hoi, mijn naam is Henk Leutscher en ik ben gids van A Guide to Leeuwarden. Normaal gesproken leiden we het liefst mensen zelf rond, maar in 2020 hebben we gemerkt dat het niet altijd meer mogelijk is. En daarom hebben we een aantal doe-het-zelf wandelingen gemaakt. Dus routekaart om zelf te lopen, waaronder dus de stadswandeling door Leeuwarden. Hier binnen staat een blauwe streep die je kan volgen. En er zijn nog een paar uitstapjes met roze stippenlijntjes gemaakt voor de mensen die nog meer willen weten. Maar als je die blauwe stippenlijn volgt, dan kom je bij de hoogtepunten van de stad uit. Ja, dit is dus een doe-het-zelf wandeling, dus je gaat zelf wandelen. En ja, wij als gids zijn er niet bij om jullie een mooi verhaal te vertellen, dus die moet je ook zelf opzoeken. Maar bij bijna elke plek is een informatiebord die geplaatst is door de gemeente Leeuwarden met informatie in het Nederlands en Engels. En hier heb je de eerste. Nou, wil je toch wat meer weten dan op het bordje staat, of heb je behoefte aan wat smeuïge, leuke details allemaal? Ja, dan moet je toch even kijken op onze website of wij je ook weer persoonlijk mogen rondleiden. Zodra dat weer kan, gaan we dat zeker weer aanbieden. En dan is er bijna elke dag van de week een stadswandeling die begint op deze plek, op het Olde Hoofdse Kerkhof, vlakbij de Scheve Toren. Tot ziens!